Pawaka na ngayon, sumanayo. Nahirdi me shita plane. Nangawalo porches, nangawalo sma. Sa emandiso. Yo, ik kom op voor de armen, kom op voor de rijken. Kom op voor die kinderen die wat willen bereiken. Kom op voor die mensen die financieel zwak zijn. Aku dia telah marka di sini na abrasi yos na po. Es na ini ya yos na po. Make them up to give you address. Dat moet je take up on us. This one could be. Natuurlijk kom ik ook toe afspraak met betrekking tot de veiligheid. Is hoe stabiel dat je kost voor het leger, zou je haar anders aanpakken. Betul is aanwezig. Ik bedoel dat we ook mensen in voorbereiding hebben. Die ook tot de politie behoren. Dus die voorbereiding is dat ook afhalen. Ik word ook een hele Voor anderen zal dat zijn, hoe hard dat is in staat doen. Wala ito. Hindi pamuhay ka. Hindi mas mag-isip. Tuloy sa lakan. Sa mahirap na sila ko, marawin ka. Mga sila sa mga sa agro. Nagpaukaki. Napaalam ang bring sa agro. Ulo ko sa agro sila. O ko dala na kayo nila. Yang saya lalu perhatikan, dekat alas mata, okey banyak. Kita ini alas mata.
Dat geeft weer, dus hoeveel draagvlak is dat uit? Maar natuurlijk het begin in de zin van, we hebben een strijd te voeren, ja, voor wat we beter. Dat gaat niet alleen maar bij dit moment zitten blijven. Ja? En het is natuurlijk dat verschillende methoden. Ja? Sowieso gaan we aan tafel moeten blijven zitten. En uiteindelijk willen we dat wel met name werken bedrijven dat in de vrijheid behouden. Dat is wat van de president gisteren op een lokale radiostation en hij heeft meegegeven dat de prijsverhoging voor elektriciteit met 2 weken zullen worden uitgesteld. Het gevoelig voor u om als vakbondsman te antwoorden? Ja, dat is wel doen voor ons. Dat 2 weken wordt uitgesteld. Wat gebeurt er daarna? Ja? Wat gebeurt er met de effecten van die verhoging, waarvan we de eerste nu al voelen? Wat gebeurt er met al die bedrijven? Ja? De sluiting boven het hoofd hangt. Wat gebeurt er met de werknemers die daar werkzaam zijn? Wat gebeurt er met die verdere daling? Als het overal al dat soort zaken zijn onbeantwoord gebleven. Wat gebeurt er met die eisen van het IMF? Hoe gaan we daarmee om? Al die zaken zijn onbeantwoord gebleven. Ja? En daar zit ook antwoord op. Inom na pinapaya soal. Anak-anak may checking. Oh, abu. Alasan may checking. Okay, dapat. Kita alim betul. Tadi. Okay. Take care, cool. Ya firmo. Maksud. Okay, thank you. A course offering na may supposed to be there economy, matendrugan matagal pa din economy, datang ke France beroperate, alam may supposed datang upo. En we zien nu alle tradities may brengen die may gebruik dollar component. Dus we hebben direct aan. Saya bedoeling. SAD pusatnya alasan dollar component. Daarom we lagi ons pwede na magkaldra dito ang biging. Inawa lang nga, once kinuuno may kitak sa podium ang adyasa nga dat, once may teka sa prinsip ko. Jadi yung prong, una prong nama. Lalu sa, orang pasenti, boleh kat tubuh ya kan? Aduh.
Esto para el país que con ellos. Ya. 3-3. Atas imam. 3-3. Butani. Meto mayore. Tematan desa palay. Dan astrenya bigin no. Meto sabi dan astrenya bigin no. Presiden Pak Kongres. Ane respecter Dewa Komang. Jadi ane respecter Dewa Komang. Warung ane respecter Dewa. Apa ni tadi? Ini tadi orang an. Ano tega patsun sukar de masa de aktivitas otak operatori sama dengan Dewa Komang tega bukan. Agora bakal natu. Dan unego man no accepte la federación. Am respecté dulu en el compromiso donc d'avoir initié le gouvernement pour tabra de l'Europe proprement. Mais il n'a qu'à tabra. Ali tabra la corine paloi na zaki do ekene kalu. Atana tune roko. Tune roko so mega zondati. Uno orusep na gade ma. Uno orusep na utori. Utori de tadi uno mamoro. Uno mamoro entara putaki. Ano kana de train pasa no ego toro. No toro. Mega yalota. Tripartit, pitapit, ada apa semua itu untuk En ik iets hier gehoord van sabotage? Ja, zeker. Wie heeft dat gezegd? Ik heb het gezegd. Wie? Oh, u. Wat was die sabotage? Sabotage. Oké.
Yes, on the foundation. Yes, yes, the Bagoncino. Your Excellency, you are the prophet. Hardo. The President of the Party. Super President. Super President. Your brother. Executive. The President. The President. The Orga. Akari Risi. Dari semua dijadi. Para Mariko. Mariko. YouTube. Production. Mereka yang akan alatnya dihajar ke kabinet antara mengenai ayah siapa, mengenai bapak untuk trontarifo. This moment, just the Pagino for Harbor Roster Cabinet, maka kita alatnya itu.
step forward and laat het duidelijk zijn. Wij gaan het accepteren. Ja. SWR, Mexico, jullie zijn nog niet aan de orde. Maar ook als ik dan zei naar de SWR, geen verhoging. Geen verhoging. En als het toch wordt, dan gaan jullie voor het consequenties moeten staan. Ik ben moeilijk pinaponderen, maar desondanks, door middel van dialoog, willen wij zaken aanpakken. Babylon, them and we are the dead and chain. It's a bloody game, it's a bloody game. That's why I am a push the truck and the gun them down the lane. Everything we do, them don't appreciate. From a bullet and a purpose, Okay. one black and little bit. Peace and unity, them never meditate. One way, two way, but that's better than this. Where I will go, where we can go. I walk away from the thinking land. So we keep on up this land. Halo, berada asta, aladen, dusun-dususma, sa konja, pu, udua pistrei, udua pisroko, minta kuno, gerantangi, di josto, overhanden, apa tiksi, pu,
ang kasama nagpedreisleven ng pagbawiking uuberhanaging di apati kawoda ka po a president. Ang direktor po a kabinet, di ka president, noted. So puulangin di direktor sa kabinet at tagang funds and a permission tak overlayer committee president de the establish on that the isang sa governor and wayere sa arakere sa president David Corong ng Assembly. Well, als ik kijk naar de opkomst van de organisatie, dat het collectief leeft, maar die mannen moeten gewoon het roer overdragen. En in het de coach nu, maar ook ziet dat in een halakaretje was zo goed. Umasirap na kita kalokta. At ang magbangat ko. Well, als ik kijk naar de opkomst van de organisatie, dat het collectief leeft, maar die mannen moeten gewoon het roer overdragen. En in het de coach nu, maar ook ziet dat in een halakaretje was zo goed. Na libis paso Jere met Congress sabi dat we veti tegen Apina. Uno mannen de prijsverhoging. Uno mannen verhoging voor stroom. Uno mannen verhoging voor de prijs. Uno mannen de onderdelen. Tramaiseer de auto. Herdi wil luko een meter van brandstof. Ano kang. En wie taki. Alles amus draaien op elkaar. En if I don't mind what draaien pakken, dat drafas tot de. Drafas tot de. We eventually, we eventually ching, we eventually portisma. En daarom heb ik allemaal kastrati. Ano vetimora voor oppositie. Nou een volksgevecht. Nou een volksprotest tegen een wanbeleid voor een regering die zie. En de regering moest lossen op. Wat heb je nou lossen op? Drafas tot de.